Zeeuwse visserijorganisaties azen op miljoenen uit een landelijke subsidie. Als de Zeeuwse vissersdorpen geld willen krijgen vanuit Den Haag, zit er wel haast achter. De ideeën moeten voor juli bij de minister bekend zijn. Maar de visserij zelf zal niet veel aan die miljoenen hebben. En verder in het nieuws vandaag. Ook op Tholen veel zorgen over nieuw OV-plan. En eeuwig betalen voor onze eigen rotzooi. Goedenavond. Voor de vissers zelf zal het niet veel meer opleveren. Maar hun belangenorganisaties zijn toch druk met het maken van plannen om kans te maken op een deel van de 60 miljoen euro subsidie. Dat geld komt beschikbaar voor vernieuwingen van de visserij en voor het bewaren van de visserijcultuur in de dorpen. Voorzieningen in vissersdorpen komen onder druk te staan, mede omdat de sector het zwaar heeft. Daarom is deze regeling in het leven geroepen. Zeeland hoopt bijvoorbeeld de visafslag in Vlissingen te kunnen steunen door er toeristen heen te gaan lokken. Dat is zeker, dat is mijn hartelijke wens, want zo'n visafslag is hartstikke belangrijk voor de provincie. En er zit van alles aan vast en dat is ook wel een beetje cultuur. Maar dat is ook heel belangrijk voor de economie. Het bedrag van 30 miljoen vanuit het Rijk moet verdubbeld worden door de provincies. Dus in totaal is er landelijk gezien 60 miljoen euro beschikbaar. De vraag is of Zeeland zich niet te rijk rekent. Grofweg zou je kunnen zeggen, je hebt 5 centra in Nederland. Dus dan zou je op zo'n 5 of 6, dan zou je op zo'n 5 miljoen kunnen komen, keer 2 dan. Dus zou dan 10 miljoen zijn. Maar ik weet niet of het op die manier verdeeld wordt. Ik denk dat het hangt af van de plannen die we maken. Als wij een goed plan maken, kunnen we verhoudingsgewijs misschien wel meer geld krijgen. Wie denkt dat de vissers zelf stonden te springen vanwege het nieuws, die komt bedrogen uit. De eerste reactie die je hoort van, daar zien we de visserij niks van. Dat is ook zo, direct in de visserij, daar is dat geld niet voor bedoeld. Er zijn andere regelingen voor geweest en die zijn er ook nog. Waar de vissers aanspraak op kunnen maken, dit is echt voor de visserijgemeenschappen. De ideeën moeten in juli worden ingeleverd. De kapitein van het gezonken binnenvaartschip Cardium uit Rilland heeft een werkstraf van 80 uur gekregen. De straf is voor zijn rol bij het zinken van het schip in maart 2019. Daarbij kwam de 43-jarige stuurman om het leven. Op die bewuste dag woei het hard en stonden relatief hoge golven. Het schip maakte water en zonk daarna. De stuurman raakte vermist en zijn lichaam werd pas weken later gevonden bij het bergen van het schip. Na 2 maanden van praten zijn de plannen van het nieuwe provinciebestuur klaar. Morgen brengt de coalitie zijn akkoord naar buiten. Dan wordt ook duidelijk waar het provinciebestuur de komende 4 jaar de nadruk op wil leggen. In het nieuwe college krijgt de Boer-Burgerbeweging 2 gedeputeerden die onder meer natuurbeleving en landbouw in de portefeuille hebben. Het CDA, ook de SGP en de VVD houden hun huidige bestuurder met gedeeltelijk ook dezelfde portefeuille. De partijen zelf spreken over een nuchter en realistisch akkoord. En terwijl het nieuwe provinciebestuur in de startblokken staat, wordt er ondertussen hard doorgewerkt aan het nieuwe plan voor het Zeeuwse openbaar vervoer. Geen bussen meer door de dorpen en zelf vervoer regelen via een app. Maar daar is lang niet iedereen gerust op. De zorgen leven van jong tot oud en van Hulst tot Tholen. Ik weet van mensen uit mijn omgeving die absoluut niks weten van apps en dat soort zaken. En die moeten straks reizen gaan plannen, wat ze zelf waarschijnlijk niet kunnen. Dan is er een telefoonnummer waar ze naar kunnen bellen om een reis te plannen. Maar ik vrees dat dat voor een aantal een te hoge drempel wordt. Als je het zelf moet regelen, vind ik het geen dienstverlener. Want je moet zaken doen zelf met een vervoerbedrijf. En ik vind dus dat de provincie zich moet inzetten voor het in stand houden van de dienstverlening. Namelijk, zij moeten zaken doen met een vervoerbedrijf. Wat gebeurt er als in 2025 het nieuwe Zeeuwse openbaar vervoersplan in werking treedt? Op Tholen maken mensen zich grote zorgen. Het is daarmee niet de eerste gemeente waar mensen aan de bel trekken. Eerder deden onder andere Borselen, Vlissingen en Hulst dat ook al. Ze zijn bang dat het openbaar vervoer verder verschraalt. En dus zou het heel goed zijn vanuit de provincie om daar ontzettend veel aandacht aan te besteden. Mensen mee te nemen in de plannen en vooral aan te geven op welke in hun ogen misschien eenvoudige wijze de reizen gepland kunnen worden. Maar wij vrezen dat het niet zo eenvoudig gaat worden. Zo maakt de SP zich zorgen over de bushaltes die in de kleine kernen op Tholen gaan verdwijnen. Maar ook de manier van reizen met openbaar vervoer. Want vooraf zelf je dienst regelen betekent een stuk minder flexibiliteit. Hoe moet ik straks naar het ziekenhuis in Roosendaal bijvoorbeeld? Als je kijkt naar de plannen en kijkt dat je bijvoorbeeld van Stavenissen eerst naar Sint Maartensdijk moet op een bepaalde manier. Daar moet je wachten of overstappen om naar Tholen te gaan.
En daar moet je dan weer wachten en overstappen om naar Roosendaal te komen of naar Berg op Zoom, nu nog naar het ziekenhuis. Ja, dan zie ik dat als niet haalbaar. Die kritische nood wordt gedeeld door reizigers, zo ook de 58-jarige Alejandro. Hij woont al 8 jaar in Stavenisse en maakt iedere dag gebruik van de bus die slechts 1 keer per uur gaat. Ook hij vindt het geen goed idee. Dat de frequentie omlaag zou gaan. Dat de aansluiting met name met trein ook minder goed wordt. En dat wij in de weekends dan misschien helemaal niks hebben. Of op afroep geloof ik heet dat je zo'n belbus. Opvallend is dat niet alleen ouderen kritisch zijn op het nieuwe plan. Ook sommige jongeren zetten grote vraagtekens bij het feit dat je zelf vervoer moet gaan regelen. Lijkt me niks in ieder geval met die app. Het vervoer moet gewoon komen op vaste tijden. Vaste tijden moet het vervoer gewoon komen. Gewoon net zoals het altijd is. Geen voorstander van? Nee, geen voorstander. Ook niet als het zou betekenen dat je daardoor het openbaar vervoer in stand kunt houden. Misschien zelfs nog iets kunt verbeteren qua reistijd? Nee. Onlangs bleek dat het Zeeuwse OV-plan niet zomaar doorgevoerd kan worden. Er is een wetswijziging nodig als het provinciebestuur de zoektocht naar een nieuwe vervoersaanbieder niet in gevaar wil laten komen. Zo moeten bijvoorbeeld flextaxis en deelauto's aangemerkt kunnen worden als openbaar vervoer. Nu kan dat nog niet en uiteindelijk hoopt de provincie dat dat wel kan. Want als dat niet zo is, dan kan dat hele nieuwe Zeeuwse OV-plan niet worden uitgevoerd. Het provinciebestuur wil op 1 juli excuses aanbieden voor het slavernijverleden. Het gaat het bestuur vooral om het besef van wat er toen is gebeurd. Dat je die harde werkelijkheid, dat we hebben bijgedragen aan de handel van mensen, mensontererend, tienduizenden die door Zeeuwse betrokkenheid op deze manier zijn verhandeld en waar wij geld aan hebben verdiend. Het gaat om die erkenning en vooral om het bewustzijn en het gesprek. Morgen vergaderen de Zeeuwse statenleden en dan zullen ook die excuses worden besproken. Ik kan me heel goed voorstellen dat mensen hierover moeten nadenken. Ben ik het nou hiermee eens of niet? Wat wij belangrijk vinden is dat dit geen schulderkenning is. Dat wij nu of anderen schuldig zijn aan de slavenhandel van toen. Dus ik denk dat het belangrijk is dat je deze stap ziet als erkenning aan bewustwording en aan besef. Jongens en meiden, zijn we er klaar voor om te gaan lopen? Ja, daar gaan we! 1200 peuters op Walcheren doen voor het eerst mee aan de Peutervierdaagse. Zo ook de 30 peuters van de Tuimelaar in Vlissingen. Ja, we vinden het een heel mooi initiatief. In Limburg deden ze het al. Een Peutervierdaagse is al eerder georganiseerd. Het werd heel positief ontvangen. En omdat wij het belangrijk vinden dat kinderen bewegen, een stukje ouderbetrokkenheid, plezier ervaren, zijn wij hiermee aan de slag gegaan. Kijk eens, jullie hebben goed gedaan. En wat vond je van het wandelen? Leuk. En ik zie ook dat jij een wandeldiploma hebt gekregen. Ja. En wat vind je daarvan? Leuk. Nou ja, als ik zo een beetje om me heen kijk, zie ik allemaal vrolijke gezichten en hebben ze het gewoon naar hun zin. Ook wel een beetje spannend, maar wel heel leuk om te doen. Eeuwig zorgen voor de rotzooi van een ander. Dat is wat de provincie wettelijk moet doen voor 2 vuilnisbelten in Zeeland. En om dat te betalen is er een fonds waaruit geld belegd wordt. Maar dat fonds had vorig jaar een slecht jaar, zo bleek uit de jaarcijfers. Er werd ruim €1 miljoen verloren. U heeft ze vast wel eens gezien wanneer u van of naar Zeeuws-Vlaanderen rijdt of vanuit de Sluiskiltunnel richting Axel of Hulst gaat. 2 enorme bergen die onnatuurlijk lijken in het Zeeuwse landschap, zoals deze. En onnatuurlijk zijn ze, want we hebben ze zelf gemaakt. Onder de groene toplaag ligt hier in de Koegerspolder bij Terneuzen een berg aan afval. De voormalige stortplaats werd jaren geleden afgedekt met een laag grond en moet nu voor eeuwig verzorgd worden door provincie Zeeland. Er is een wet op de stortplaatsen en die wet regelt dat private partijen die stortplaatsen met afval van bedrijven onder andere kunnen vullen. Maar zodra dan zo'n stortplaats gevuld is, vol is en niet meer bruikbaar is, op dat moment gaat het nazorg, dus de plicht om het goed te onderhouden, gaat naar de provinciale overheid. En dat gaat over een paar jaar ook gelden voor de stortplaats Noord- en Midden-Zeeland bij Nieuwdorp. Ook een vuilnisalp waar de toekomstige generaties Zeeuwen zorg voor moeten dragen. Ze zijn vaak al afgedekt, maar dan is er gras overheen, dat moet gemaaid worden. Dus dat simpele maaiwerk zou je kunnen stellen. Maar ook zorgen, en dat is natuurlijk het allerbelangrijkste, dat zo'n stortplaats niet lekt, dat er geen milieuvervuiling optreedt, dat er gewoon goed voor gezorgd wordt.
Afvalverwerker Indaver stort nu nog afval op de stortplaats Noord- en Midden-Zeeland en moet de eeuwigdurende zorg financieren. Indaver is eigenaar van de stortplaats en heeft de plicht om, als die vol is en afgesloten gaat worden, om dat goed te doen. Ze moeten hem dus netjes opleveren en ze moeten een fonds vullen van waaruit dan dat nazorg voor eeuwig gedaan kan worden. En eeuwig is in dit geval zolang het nodig is. Een gedeelte van dat geld in het fonds wordt belegd. Dat is niet altijd succesvol. Vorig jaar werd er ruim 1 miljoen verloren. Maar dat is geen reden voor paniek. Ja, als alle beleggingen slecht gaan, gaan ook hele weinig risicovolle beleggingen minder goed. Over 10 jaar gekeken tot op heden hebben we een rendement van 10% op dat fonds. Het moet natuurlijk niet zo zijn dat je ieder jaar een rendement hebt zoals in 22. Gelukkig is in 23 het alweer andersom. En zitten we op een hele forse plus. Ja, dat is altijd het lastige met beheren via rendementen. Dat is wel hoe het werkt. Wanneer we geen andere oplossing vinden voor ons afval, dan zullen de komende Zeeuwse generaties voor altijd opgescheept zitten met de bult in Zeeuws-Vlaanderen en deze bult. We zullen het dan maar monumenten voor onze rotzooi noemen. Je kan het hier vanuit de ruimte goed zien. Er waren weer weinig wolken vandaag. Toch waren het er meer dan de afgelopen dagen. Is ook op deze foto van ietsje dichterbij goed te zien. Morgen opnieuw veel zon. Dan dus ook weer bewolking. Weer ietsje meer dan vandaag. En dan wordt het 22 graden aan zee tot 26 graden landinwaarts. Bij een zwakke tot matige wind uit het noorden. Op onze site nu aandacht voor het Zeeuwse strand. Want daar zijn we de komende tijd natuurlijk weer veelvuldig te vinden. Maar wat vinden we er eigenlijk van? Lawaai van de radio van de buren, mensen die roken, peuken op het strand, scherpe schelpen, meeuwen die bedelen om eten, loslopende honden, kwallen, rotzooi. Er is eigenlijk best een hele hoop om over te klagen. Dus vul even onze strandergernissen-enquête in. Op onze site of in de app. Ik wens u voor nu nog een hele fijne donderdagavond.